Judobond Nederland organiseerde samen met Sportinstituut Verhagen de Open Nederlandse Kampioenschappen aangepast judo. Aansluitend was er het Chen Shui toernooi. Wethouder Anne Thiele verzorgde de opening. Deze dag van judo maakt het zo speciaal omdat je ziet bij deze heel veel vreugde, ook verdriet. Maar dat is weer heel snel vergeten. En soms zie je iemand verliezen en dan staat hij nog te juichen. Jee! En op het moment dat ze zo'n prijs in handen krijgen, dan is eigenlijk weer heel veel ellende vergeten. Weet je, het is mooi dat deze mensen eens een keer een onvergetelijke dag mee mogen maken. In de sommige ellende die ze al hebben. Laat het maar lekker plezierig zijn een keer. En wat moet het hoogtepunt worden van dit toernooi van dit weekend? Eigenlijk is het ONK natuurlijk een hoogtepunt voor de judoka. Maar voor mijzelf is het weer dat iedereen met plezier, met die big smile naar huis toe gaat en met een mooie prijs naar huis gaat. Dat is voor mij het hoogtepunt. Twee van de deelnemende judoka's waren Jasper en Suzanne. Jasper, vertel, hoe ging het vanmorgen met judo? Ja, het kon namelijk, ik ben derde, maar het kon namelijk wel beter. De tweede partij heb ik gewonnen. En die heb ik gewonnen doordat hij opgaf. Wegens de verrijkte spier. Dus je had je snel te pakken, die jongen? Ja, nogal snel. En je hebt ook een keer zelf een flink pak slaag gekregen, of niet? Vertel mij wat. Want hoe ging die wedstrijd? Eerste, toen had ik gewoon echt een stomme fout gemaakt. Om te gaan springen. Dat was echt stom. En vanmiddag moet je weer judo, geloof ik, hè? Maar wat moet je dan vanmiddag anders doen? Vanochtend was gewoon warming-up. Dus vanmiddag is gewoon pijl net. Ik ben echt wakker. Vanmiddag ben je wakker en ga je knallen? Ja. En wat is dan het doel vanmiddag, de gouden medaille? Zo hoog mogelijk scoren en dan gaan we het proberen te scoren, ja. En jij gaat ook voor de hoogste medaille, denk ik, of niet? Op Texel ben ik ook 1 keer eerste geworden. En dat was een weekendje weg en toen ben ik eerste geworden. Dus hiervoor probeer ik ook vandaag eerste te worden. Ja, geloof me, als het met winnen gaat, zijn zwart echt een koppel. Ik ben goud, zij bent goud. Zo gaat het er eens ook over. Rudy heeft al veel positieve reacties gehad van de deelnemers. Ja, verschillende deelnemers hebben vooral uit het buitenland, dat het weer leuke binnenkomen is hier, dat het weer gezellig uitziet. Want ook gezelligheid hoort natuurlijk erbij. En de prestatie is een bijzaak, maar eigenlijk voor hun natuurlijk niet. Voor hun is natuurlijk de prestatie het belangrijkste. Maar als dat een combinatie is, dan is het toch super. Sportinstituut Verhagen is gevraagd om in 2019 de wereldkampioenschappen judo voor mensen met een verstandelijke beperking te organiseren. Rudy Verhagen werd tijdens het laatste WK eind oktober in Keulen benaderd om de organisatie op zich te nemen. Over 2 jaar gaan we gewoon weer door. En weet je, dat is altijd een stressmoment van tevoren. En ik heb het nu nog niet gehoord, maar in januari krijgen we te horen. Hopelijk hebben we over 2 jaar wereldkampioenschap hier. Het hangt alleen nog maar van de Internationale Judobond of de IJF. Het ligt nu daar. 1 man mag het niet beoordelen, het moet er meerdere zijn bestuur. En als het bestuur zegt van oké, de meerderheid zegt het is goed, dan staat het over 2 jaar hier Venray. Maar Venray staat te trappelen om het WK. Of gemeente Venray en ik sta te trappelen absoluut om het hier te draaien, te mogen draaien. En we gaan er proberen met z'n allen een succes van te maken. Gaan we Venray weer op de kaart zetten.